gaat hier? Daar gaat dat grondje hier. Oh, de grond, hey! Hey! Oh, as a pia então. Als op je hand, mama, die is het, mama. Zet maar op je opstand. Zij gaan nooit niet dat mij maar pres. Zij waren die van morgen afgepres. Ik moet een lekker voeden vatten. Hey! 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 Ik ga me komen, leg dat hier. Mama, zit nog een vat, hier een vat. Leg dat hier, jongen. As a pia. Gewoon toe! Hey! Baie dankie. Prijzen was ze lieden, iemand prijzen was ze lieden. Yes. Toen die P1